Nou, weet je, ik sport zelf heel fanatiek en ik tennis. En ik heb altijd een haarbandje op. Dus het verbaast mij eerlijk gezegd dat er opeens zo'n commotie is over gewoon een haarbandje. Laat staan een wit haarbandje. De oranje gekte neemt mij de dij ta, zal ik het. De witte hierbaan van aanvaller Memphis Depay is nou het praat van de dij. Bedrouwen speel je daar handig op in. Zei ik de Dokkumer Vlaggencentrale. Waar die binnen ze uiteindelijk zet met het produceren van een oranje hierbaan. Memphis Depay die heeft nou draagt een witte hierbaan. En toen kwamen de dij daarna eigenlijk op het idee, omdat er nog wat reuring wie in de media over die hierbaan. Toen dacht ik, waarom draagt hij eigenlijk net een oranje hierbaan? Dus ik denk, wij doen een oproep aan hem. Of Depay de volgende wedstrijd met een oranje hierbaan uit Dokkum speelt, is vanzelfs nog maar de vraag. Maar even serieus, een eenvoudige hierbaan die toch Depay nou een nationale discussie losmaakt? De meeste mensen op straat in Dokkum lezen er net wekker van. Ja, dat moet er zelf weten toch? Daar maak ik me net druk om. Nou, dan heb ik wat leuks voor jou. Want ik krijg bij een bedroefwest die nou deze bandjes ik maak het. Maar dan net in het wit, maar in het oranje. Nou, op een paar biertjes gewoon dan doe ik hem zeker wel op. Ja, de haarband zit dan best wel mooi. En ja, qua media, nou, meesten hebben wel meningen erover. Ja, en ik vind het wel, ja, het mag maar zo. Ik hoop dat er past, joh. En ben eerlijk, Memphis Depay is toch echt wel een sporttalent. Ik weet niet of je de laatste voetbalwedstrijd tegen IJsland gezien hebt. Ik heb die ook gezien. En dan denk ik van, wat een talent. Hoe schopt hij links en rechts en maakt hij ook een doelpunt. Laat die jongen toch gewoon een haarbandje omdoen als hij dat wil.